In 1942, the street opposite bear his name. Beste mensen. Deze tekst werd geschreven ten behoeve van mijn medebewoners van de Laan hier tegenover, Max Temmerman Laan. Enkele exemplaren zijn uitgelekt naar het gemeentebestuur, in handen van de burgemeester gekomen. En het gevolg is dat dit nu publiek wordt voorgelezen. Ik hou eraan burgemeester speciaal te bedanken voor het vertrouwen dat hij in mij gesteld heeft. Zeer geachte heer burgemeester, raadsleden, schepenen, hoogwaardigheidsbekleders, vertegenwoordigers van diverse militaire instanties, leden van verschillende oud-strijdersbewegingen, Canadese deelnemers, sommigen van ver gekomen, leden van de Spearhead-vereniging, inwoners van deze mooie en intelligente gemeente, familie Temmerman, goed vertegenwoordigd, bewoners van de Max Temmerman Laan, beste leerlingen van de basisschool Canadese Laan en Gans en Dries. Beste medewerkers, vrienden en kennissen. Tempus fugit. Het is ondertussen 72 jaar geleden dat de oorlog uitbrak. Alleen onze tachtigers en ouders kunnen zich dat nog helder voor de geest roepen. 10 mei 1940. Het Duitse invasieleger valt België binnen. 5 lange jaren van verschrikking, ellende, ontbering, angst, pijn en dood zijn begonnen. Een van de eerste verwoestende bommen viel op de woning van de familie Temmerman in Edegem. Max, Mart en hun 6 kinderen namen noodgedwongen hun intrek in de Keienhoflaan 25 in Heide. Het buitenverblijf van vader Temmerman droeg de naam Clos Fleury. De bezetter had het uitgestrekte heidegebied uitgekozen voor het opstellen van vernietigingswapens gericht op Londen, later op de haven van Antwerpen. Kalmthout zou een belangrijke strategische draaischijf worden met intense militaire activiteit. Max Temmerman werd geboren te Antwerpen op 30 september 1901. Hij was oudste van een gezin van 5. Vader Emmanuel was gerenommeerd magistraat en zou zo'n liefde wegwijzen naar een briljante advocatencarrière aan de balie van Antwerpen. Ik hoef u niet te zeggen, advocaten zijn mensen die één specialiteit hebben: verdedigen. Een vuist maken tegen het onrecht en de wantoestanden. U hoeft zich niet te verwonderen dat Max Temmerman later in het verzet zou gaan. Al snel bouwde hij een onkreukbare reputatie op. Hij pleitte vlot in beide landstalen en stond voor zowel cliënt als tegenpartij hoog in aanzien. 18 augustus 1924 werd hij onder de wapens geroepen. Na de legerdienst promoveerde hij geleidelijk tot reserveofficier, werd gemobiliseerd in 40 en trad onmiddellijk toe tot de weerstand. Hij behoorde tot de groep Stokmans, die gegevens, bevindingen en verslagen doorsluisden naar Groot-Brittannië via Parijs. Tot op vandaag de dag worden de gevaarlijke acties van het verzet nog geprezen voor hun onschatbare bijdrage tot de uiteindelijke overwinning en de uitroeiing van het nazisme, het nationaal socialisme. Max en zijn kompanen werden echter verraden, opgepakt en opgesloten in de gevangenis van de Begijnenstraat te Antwerpen. Zijn echtgenote met op toerbeurt een van de kinderen mochten regelmatig op bezoek. Ieder woord werd afgeluisterd. Uit deze periode zijn magnifieke aangrijpende brieven aan hen bewaard gebleven. Het is hartverscheurend te vernemen hoe de kinderen de dood van vader moeilijk hebben kunnen verwerken en het zware leed gans hun leven hebben meegedragen.
en nog meedragen. Een geïmproviseerd Duits krijgstribunaal veroordeelde 8 leden van de weerstand, waaronder Max Temmerman, tot de doodstraf 13 augustus 1942. 2 anderen, waaronder een vrouw, werden naar de werkkampen verwezen. Pas op 21 november, na 5 maanden lange hechtenis, werd de verzetsgroep afgevoerd voor executie. In de nabijgelegen kazerne, genaamd Front 1112, onderdeel van de Brialmont-route, werden zij meedogenloos gefusilleerd op 21 november 1942. Getuigen vertelden later dat ze met 4 opgeheven hoofd luid het vaderlandse lied zongen toen hun dramatische lot zich voltrok. Charles Stockmans, Edouard Salman, Philippe Aarden, Marcel de Bakker, Paul Vermandel, Roger van der Moeren en Max Temmerman. Jenny Trippels en Paul Verleijen werden naar de kampen verwezen. Daar heb ik geen nieuws meer over. De lichamen werden getransporteerd naar Limburg en onder een nummer gelegd op de geheime begraafplaats van Hechtel bij Leopoldsburg, door de bezetter ingericht in een groot verlaten bos. Deze plek is vandaag een aangrijpend monument aan de weerstand, waar 174 kruisen staan opgesteld. Stille eregetuigen van heldhaftigheid en tragedie. Na de oorlog werden alle lichamen aan de families overgedragen. Max Temmerman kreeg een burgergraf op vraag van de familie in Edegem. Op het epitaaf staat gebeiteld: Mort pour la patrie. Max Temmerman was een harde, koppige idealist die zijn eigen strijd voerde in de vorm van spionage voor de goede zaak. Hij werd gelauwerd met belangrijke eretekens, met palm, waaronder ridden in de Leopoldsorde, oorlogskruis en medaille van de weerstand. In 1946 werden enkele straten in Heide omgedoopt als dank aan de bevrijding. Op 7 mei werd de Keienhoflaan Max Temmermanlaan, later werd de Planterijstraat Bevrijdingslei genoemd en de Zandstraat Canadezenlaan. In de wandelgang van het oud gerechtshof van Antwerpen aan de Britse Lei bevindt zich een Arduinen gedenkmonument 4045. Met 10 namen van advocaten, waaronder Max Temmerman. Op de 4 begraafplaatsen van Kalmthout zijn moderne huldepanelen aangebracht met de lijsten van oud-strijders, Eerste en Tweede Wereldoorlog. In de Vredelaan hier vlakbij vindt men de naam van Max Temmerman terug. Daar is ook zijn vader begraven en enkele familieleden. Aan de voet van het Heilig Hartbeeld bij de kerk van Kalmthout dorp werd zijn naam ingekapt samen met nog 14 andere slachtoffers van het verschrikkelijk oorlogsgeweld. Beste mensen, ik ben geboren in 1945 en dus zoon van de eerste naoorlogse generatie. Als klein knaapje kwam ik al snel erachter welke verschrikkingen zich hier hadden afgespeeld, vlak voor mijn komst in dit aards paradijs. Ik zag in Zeebrugge de indrukwekkende Britse Navy ships aanmeren in de buitenhaven. Ik zag hun mariniers de Lange Leopold 2 dam afmarcheren richting St. George Memorial om hun gesneuvelde makkers op te eren. Voorop stapten Schotse Highland Pipers met de zo kenmerkende evocatieve tonen. Zij vibreren nog na terwijl ik eraan denk. In een kelder van een officieel gebouw aan de voet van de Dam was een oorlogsmuseum ingericht. Ik kon mijn prille ogen niet geloven. Kamers vol huiveringwekkende foto's, vernieling, massamoord, verminkte soldaten, burgerslachtoffers. Een onbegrijpelijke hel. Zo groeide diep in mijn binnenste het besef dat wij allen immens veel dank verschuldigd zijn
aan die grote schare engelen die van ver over de oceaan ons ter hulp zijn gekomen. Daarom ook zijn we hier alle samen rond dit monument van de erkentelijkheid, hier geplaatst door het gemeentebestuur. Daarom zeg ik met luide stem en samen met onze kinderen die ervan genieten van deze vrije wereld, aan alle geallieerden, aan al de Canadezen, aan al die dappere helden, aan al die verzetsmensen en speciaal vandaag aan onze luitenant. Dank u! Dank u! Dank u! We will never forget you.